Hij wil mij niet meer zien, ma. Ik kwam daar binnen en hij zei eigenlijk onmiddellijk dat hij wil dat we het contact afbouwen. Terwijl je toch juist dacht dat hij toenadering zocht. Ik heb gezegd dat hij anders klonk. Stiller, jij dacht dat hij toenadering zocht. Ja, maar heeft hij dan ook uitgelegd waarom? Volgens hem is het de enige manier om van mij los te raken. Dat mijn bezoekjes aan hem de wonden alleen maar openrijten. Elke keer opnieuw. Heb jij daar dan niks over te zeggen? Blijkbaar heeft hij de beslissing genomen in mijn plaats. Ik weet het niet, ma. Ik weet niet of ik hem helemaal los kan laten. Als vriend dan. Stel nu dat je het zou kunnen. Zou je het dan ook willen? Da-da-da-da-da.